Toenaam. Kiki. Wat is je soort toenaam? CV2. Patrijs. Poppy. Bingo. Toenaam. Goblin en Minion. Wat is je toenaam? Donkey. Toenaam. Rudy Nuiter. Dit is verkeerde naam is Suzelis en dit zijn naam is Musa. En dit is op de moos hooggeachte mees gevreesde vergeleerde geëerde gidsgeleerd. Katrina Jacoba Kora Pochter.